ontvangen. Wat fijn dat je er bent. Ja, ik dacht beter laat dan nooit. Maarten, je hebt een waanzinnige prestatie neergezet. Ongeveer een jaar geleden wisten we al wat je van plan was. We zaten bij de commissaris en iedereen dacht van, nou ja, maar dat is toch echt waanzinnig om dat te gaan doen. Je bent uit Burdaard gekomen, heel Burdaard heeft jou ook in je armen gesloten. Maar ook, je bent sowieso in Friesland nu een held, je bent hier ook een held. Maar het gaat jou om een strijd. Je hebt een strijd gevoerd in het water, maar het gaat jou om een andere strijd. En ik denk dat het goed is dat we dat nog eens even noemen. Ja, ik denk dat je dat goed zegt, Marga. Dankjewel. Ja, weet je wat het was voor mij, het zwemmen? Dat was eigenlijk alleen maar een middel. Een middel voor iets belangrijkers. En ik denk dat dat ook de reden was dat er zoveel mensen langs de kant stonden. En dat ik zoveel aanmoedigingen kreeg. En wat heeft dat geholpen? En wat heeft het geholpen dat er zoveel mensen stonden, dat die tractoren bij die helft van het noorden stonden. Wat hebben jullie mij als Friesland enorm geholpen? En het was niet voor mij, maar het was natuurlijk om met z'n allen zoveel mogelijk geld voor kankeronderzoek bij elkaar te verzamelen. En wat is dat enorm gelukt. Nu is het wel zo dat mochten er nou mensen zijn die zeggen, ja, maar ik doneer pas als hij in Dokkum komt. Ja, bij deze. En ja, die donatielijn die staat nog steeds open. En iedereen kan nog steeds naar elfstedenzwemtocht.nl. Dank jullie wel. Maarten, je hebt een bedrag bij elkaar gezwommen. Samen met een heleboel steun van mensen. Nou, dat gaat richting de 5 miljoen. Ik geloof dat we rond de 4,7 zitten. Dat klopt. Ja, de laatste tussenstand is 4,7 en we zitten nu ergens tussen de 4,7 en de 5 miljoen. Dat klopt, ja. Mensen, wat zou het mooi zijn als mede dankzij dit feest in Dokkum en de goede gaven van iedereen we aan het eind van dit weekend op die 5 miljoen zitten. Laten we daarvoor gaan. Nog één keer, hoe doen we dat? elfstedenzwemtocht.nl. Oké, zet hem op, ga ervoor. Maarten, geen stempel, geen kruisje, maar namens iedereen een huk van de burgemeester en bloemen.